Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve taaien. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Ja, Rianne, wat voor reacties binnen kan? Nou, Maaike vindt Friesland gewoon sexy omdat er gewoon stafvolle blonde mensen binnen. Ja, vind ik eigenlijk ik wel. Ja. Ik ben er ook wel maar hier, net Hanna. Nou, bewijs het maar. Ja, best. Geef het wel. Binnen er meer blondines of brunettes in jou het? Team Bruin. Team blond. Hey, in treien. 2, 1, go! Ik ga verwend, denk ik. Ik ben het net. Nou, helaas. Die ben net sexy genoeg, denk ik. Nee. Ja, jammer joh. Ja, helaas. Ja, balen man. High five! Woe! Ja, even. Dank jullie wel. Dank jullie wel, super fijn. Dank jullie wel. Yes. Yes! Nou, dat is duidelijk. Meestal maar Bruin hier wint duidelijk in de meerderheid. Nou, je wist, whatever, wie weet het wel beter. Ja. Dus als je hem voor de volgende keer echt een heel mooi idee hebt, kom met die idee op onze Facebook en wat weet, zullen we die dan op televisie.